Simmer in Friesland en zo vond ik het juist ik wel. We hier van de morgen nog flink wat zinnen. Staar gewoon kamer meer bewolking, de onstabiliteit nam daar. Er moesten nog een paar buien op in staan komen. Maar aan de andere kant een koeltje van het Zielensteder. Flink wat wind trouwens. En het weer een warme dag. Joen, ik nog een paar buien. Vannacht ik nog een paar buien, vooral in het kustgebied en in het watergebied. Vierdes vannacht temperaturen tussen de 13 en de 16 graden. En de west-zuidwestenwind, meer zuidwest, zal in het kust- en watergebied matig of vrij krachtig wijze krijgt jou rond 5. Dan terug naar morgen. Een heel simmerdag. Dat bedoel ik maar zinnen en bewolking. Wat heel. En vierdes wel een simmerdag met warmte. 21 of 20 graden. Het kan er al je best op terug. Het blijft droog. De wind uit het westen naar het zuidwesten waai. En die is op een nij matig en vrij krachtig. Die wordt stadig gewoon west-noordwest met ik sissen. En de vrij krachtige wind boven die zomaar en in het kust- en watergebied. Ja, dan in de jontijd droeg, maar zijn 18 graden, nog geschikt voor de barbecue misschien wel. Terug naar Snijn. Dat wordt een dag met zinnen, maar staan er gewoon ik een aantal buien en buikers. En dan heb ik het op temperaturen om bij de 20 graden heen. Nog krikt en warme dag. En de wind uit het westen en het zuidwesten waai. Matig gewoon vrij krachtig. Kan in het kust- en watergebied nog wel eens krachtig worden. Hield ik voor op het noordelijke pad van Issemar. Dan komt manje en tiesje, het fruitjoch, manje en tiesje, de simmerdip. Maar buien komen ze op tonger, vooral op manje. En het koelere waar zijn 18 graden. Een stevige wind, meest iets vrij krachtig of krachtig. Dan terug naar de waasje, 19 graden, nog een buiken, ik wil wat zinnen. En als we dan zeggen naar Takkemieke, naar de waasje, dan gaan de temperaturen omheen. Het kan Takkemieke wel eens een flink warm simmerweekend worden. We moeten morgen maar weer even in het simmerwaasje.